Hey Rinske. Hoe jut het hier eigenlijk? Een Lotje. Dit is Lotje. Dit is Maaike en Oda. En wat wil je wel? Een Duinrit. op pad. Op pad. Met paarden. Ja. Die we net kennen. Oh, wacht. Een kwart Fries. En hoe heet deze? Indra. Indra. Maaike gaat op de Fries. Ja. Echt hoor. Dit is de Nederlandse kampioen. En deze dan ik? Ja. Bij Western riet Danielle. En dit is Amber. Denk ik op. Leuk? Maaike? Zit te lachen. Danielle, Yvonne, Maaike, Oda en Rinske. Oh. En daar. Ben Friese Hines. Hoi.
Nee. Ja. Auto. Dobra. Hey. Die ben ik nog. Fjord. Hij is echt net helemaal Fries. Rasta, hé. Ja, rasta en mooie witte vlekken. Ja, foto. Ja. Hoi. Dat is echt cool. Dus wij eten. Oh ja, nou ja. Ik denk Erin. Wie je 10 kinderen in Holland? Amber. Amber. Amber die denkt, ik ga daar lekker eten.
dan niet. Wow. Wauw. Dankjewel. Knipt er wel van. Ik heb wel dat ze een elektrische fiets hebben. Ja, dat was voor Hey Peach. Hoi. Hallo. Mario. Hey. Glendy. And hey Pete. I do it in English. Every time I think English or Dutch or Frisian or whatever. Anyway, be careful. But it's about 9 o'clock, I think. I will see. Yeah, 9 o'clock. And I was at home 6 o'clock, I think. We were on a trail ride with Oda, Rinske, and Maaike. Hello. And when I got home, that was hey, what a Bauke with the kids, and Bauke said, "I'm feeling a bit sick." So he's sick right now, and I took care of the boys and all the horses, and it's a lot of work. But hey, I like it. But no time to edit. So tomorrow I'm going to edit again, and I hope I can post an extra video. And Pete is chewing the halsers. I don't know if I say it right. Hey Mario. Hi. Ew. Nee. Oh. Don't jump on me. No. Ah. There's Daisy. Hey Daisy. Okay. Bye. Die hebben correct broekt. En ik ga ze allemaal een beetje erbij doen. Dus dit is korallen. Een rijntje. En uniek. En hier heb ik een voor Sally en daar. Want dat kan woenen direct bij. Hey, Joeke. Uniek. Hey. Hey, Yveske. Hey. Hallo.
Je is echt schatje. Ja, het is leven, hè? Ja. Oh, is het eng? Hé, Rijntje. Dan niks. Mag ik?